Hallo vrienden en welkom bij Ik ben Dolop. Mijn naam is Roberto en we gaan vandaag een energiereading voor je doen op deze mooie dag. Ik heb een mooie muziekinstrument weer bij me. En we gaan eens even kijken wat de energie is op dit moment. We gaan beginnen met dit dek, een nieuw dek. De Secret Forest. En, ja, dat hebben ze heel mooi gedaan. Kijk, je kijkt echt letterlijk het bos in. Dan gaan we eens even kijken wat de energie is. Energie-universum. Wat is de energie op dit moment? En deze wilde heel graag. En we hebben power, dus de kracht. En we hebben verandering. Een hele mooie butterfly die naar ons toe komt. Een verandering die plaatsvindt. We gaan een kaartje van het Zigeunerdek-universum. En we hebben geliefde. We hebben een rechter. En we hebben verrassing. En nog een kaartje van het Secret Forest. En we hebben flexibel. Hele mooie energie. Een hele lichte engel wat naar voren komt. En we hebben prosperity. En we hebben de boom. Wauw, wat een prachtige energie. Hele mooie energie. Hele stralende energie wat naar voren komt. Deze leggen we middenin. De boom. De eerste kaart die we hebben is de power. De dragon power. Hele mooie energie. Je gaat hier in kracht staan. Verklaar de kaart voor de power universum. En dat doen we even met de nalatenschap. Voor de power. We hebben de 9 van munt. Een succeskaart. Je ziet hier een vrouw die staat in haar eigen tuin. En ze staat in de kracht. En ze luistert heel goed naar intuïtie. Ze staat in haar volle energie. Ze manifesteert hele mooie dingen in haar leven. Ze staat afgebeeld met die ene vogel in de hand. Dat is je innerlijk zelf. Dus je luistert heel goed naar je intuïtie. Dat is je power. Je power is je intuïtie. Omdat je elke keer voorkennis hebt in de situatie. Hele mooie energie. De 9 van munt. Succes. Omdat je in die power staat. Je powers gebruiken. En je hebt hier de koningin van de bekers. Je staat dus in die volle liefde. Dus iemand die alle haar emoties onder controle heeft. Vol in de liefde staat naar zichzelf toe. Een waterteken. In die pure kracht staan. Heel veel emoties hebben losgelaten in je leven. Want je hebt hier de dragon spirit. En er komt verandering in je leven. Prachtige energie. In die waterval erbij. Er gaat een verandering plaatsvinden. Ik ga de kaart voor de verandering universum. In die volle liefde. En je hebt de schuldknaap van de munt. En dat is helemaal aan het begin staan van een nieuwe situatie. Je ziet haar hier ook staan. Ze heeft die ene pentacle onder de arm. Je gaat een nieuwe weg bewandelen in je leven. Je staat helemaal aan het begin. En je hebt er zin in, hè? Dus deze vrouw die staat in het licht van het universe, die is helemaal groen met goud, in die pure kracht staan. In die pure liefdehandeling. Voor de totale verandering in je leven. Nog een kaartje universum voor die verandering. En je hebt nog een keer de kracht.
Je staat dus in die kracht. Hele mooie energie. Pure kracht is er in je leven. Pure energie. Omdat je aan jezelf werkt. Je staat aan een nieuw begin in je leven. Want je hebt die de geliefde. Je staat in die pure liefde. Of er komt een liefde in je leven. Of je bent met een geliefd persoon. Of iets, daar voel je helemaal de liefde mee. En je hebt het laatste oordeel, de opstandingskaart. In het licht staan. Hele mooie energie. Nog een kaart universum. Voor die geliefde. En je hebt de koning van de zwaarden. Hele heldere keuzes maken in je leven. De koning van de zwaarden. Hij staat hier en hij heeft het zwaard in de grond gestoken. Van, hier zit dat probleem pakken we aan, dat ruimen we op. En dan ga je staan. Het laatste oordeel, de opstandingskaart. In die pure kracht. Je staat dus in die pure liefde voor jezelf. En je weet allerlei dingen te overwinnen in je leven, want je hebt hier de rechter. Iets moet, er moet een verandering in ontstaan. Want je hebt hier de hangman. Het investeren in jezelf. En dit heb ik zo mooi afgebeeld. Je ziet hier de hangman. En hij hangt hier ondersteboven. En je ziet hier geld, dat valt naar beneden. Dus deze man die investeert in zichzelf. Hele mooie energie. Dus de tijd nemen voor jezelf. Doen aan zelfreflectie. Achter dingen komen van jezelf. Je ziet ook in die maan hier op de achtergrond. Die maan wordt steeds helderder. Dus je gaat het steeds duidelijker zien van wat, dit moet ik loslaten in mijn leven. Dit moet ik laten gaan. Want je hebt die verrassing. Er komt een verrassing naar je toe. Verklaar ik uit voor de verrassing meteen. En je hebt de koning van de staven. De 2 van staven. En de 4 van zwaarden. De 4 van zwaarden is dat je de rust moet nemen voor jezelf. Heel belangrijk. Elke keer jezelf opnieuw opladen. De 4 van zwaarden. En je hebt de 2 van staven. Een keuze maken. Je staat voor een hele belangrijke keuze in je leven. Gewoon ik afgebeeld met iemand die staat bij een muurtje. En er zit 1 stok achter hem. 1 stok houdt hij in zijn hand. En hij heeft de wereldbol in zijn hand. Je moet dus een keuze maken in je leven. Voor die verrassing. En je hebt hier de koning van de staven. Hele vurige, hele warme energie. Iemand die straalt. Iemand die alles kan manifesteren wat je wil. De koning van de staven. Hele vurige energie. Hele warme energie. Maar je moet elke keer jezelf opnieuw opladen. Want er komt een verrassing naar je toe. Want je hebt hier flexibel. Je moet continu flexibel blijven in de situatie. De engel van het licht. Ga ik uit voor de engel van het licht universum. En flexibel blijven. En je hebt hier, bij flexibel, heb je de 2 van munt. Balans houden in de situatie. Je ziet hier een man die fietst over de zee heen. En je hebt dus heel veel moeilijke situaties in je leven, maar je weet continu balans te houden in de situatie. Je gaat heel erg snel op dit moment in je leven. En je weet continu balans te houden. Uit volle liefde. Weet je continu balans te houden. En hij begint uit zichzelf te zingen. In die pure kracht. Dus je weet continu balans te houden in de liefde. In die pure kracht. Want je hebt hier prosperity. En er komt allemaal nieuwe dingen naar je toe. Heel veel succes komt er naar je toe. Je ziet hier een persoon en ze zit op een bijtje. En er komt allemaal nieuwe dingen in je leven. Hele rijke dingen. Verklaar ik uit voor Prosperity Universum. En je hebt de 3 van munten. De duivel. En de 2 van bekers. Hele mooie energie. Je werkt vanuit de 3-eenheid. Jij, je innerlijk zelf en het universe. En deze kaart die komt er de laatste tijd continu uit. Het is een hele krachtige energie. Werken vanuit de 3-eenheid. Jij, je innerlijk zelf en het universe. Je werkt dus samen met de universe om iets voor elkaar te krijgen. En je hebt hier de duivel. En je bent continu bezig die duivel te verslaan in je leven.
Want de duivel verslaan we uit pure liefde. Dat is pure kracht. Uit pure liefde, want de duivel kan niet tegen liefde. Dus je gaat die duivel verslaan uit pure liefde. Want je hebt ook de 2 van bekers. In die pure liefde. Je geeft iemand de pure liefde. Je ziet die 2 mensen en die geven elkaar de beker. Een man en een vrouw die geven elkaar de liefde. Die pure kracht. Een verbinding aangaan met iemand. Je beker uitruilen. Dat komt er in je leven. Want je weet de duivel te verslaan. Je blijft in die positieve energie staan. Want je werkt samen met de universe om de duivel te verslaan op deze aarde. Want je hebt hier de boom. Jij bent deze boom. En deze boom is zo mooi. Deze boom die straalt. Het is de pure kracht. Dus de pure kracht komt uit jou. Ik sla een kaart voor de pure kracht universum. Dat is de geel universum. Dat gaat echt alle kanten op. Een hele sterke energie wat naar voren komt. En je hebt de 7 van bekers. En je krijgt een nieuwe beker aangeboden van de universe. Komt de vorige reading er heel duidelijk naar voren. Je krijgt een nieuwe beker van de universe. Hele krachtige energie. We hebben net de langste nacht gehad. Alles is aan het veranderen. Die pure kracht, die pure liefde wat over deze wereld heen straalt. En je krijgt een nieuwe beker van de universe. Want je bent die mooie boom, je bent aan het groeien, je bent groter aan het worden. Je staat in het licht. Dus kaart nummer 23 is een 5. Dat is die verandering die eraan komt. Daar begint de reading al mee. Je staat in de power voor die grote verandering in je leven. Nog een kaartje universum voor de verbinding. Voor de verbinding die je aangaat. En dat doen we even met het gulden starreldek. Dat is van dit dek. Voor die verbinding die je aangaat. En je hebt de ster. Yeah, je bent de ster. Je staat in deze pure kracht. Dit is zulke mooie energie. Je is zo mooi. Je is zo krachtig. Je bent totaal veranderd. En je bent een ster nu. Je straalt. Je staat in de pure kracht van de universe. Het is een 6 in de liefde. En als je vaker mijn kanaal krijgt, dan weet je dat 6 een nieuwe richting is. Een nieuwe richting opgaan in je leven. Maar ook gelijkwaardigheid, gelijkwaardig geven en gelijkwaardig ontvangen. Dat is ook de soulmate card. De pure liefde met iemand. Dat is een kaart nummer 16, dat is een 7. Het geluksnummer van de universe. Want je hebt hier flexibel. Je bent heel flexibel op dit moment. En je weet continu balans te houden in de situatie. Uit pure liefde. Want je hebt hier de uilen. Je hebt elke keer voorkennis in de situatie. Je ziet hier 2 uilen. 1 uil die vliegt. Dat laat zien dat jij alles van bovenaf ziet. Je krijgt elke keer voorkennis in de situatie. En het is een kaart nummer 21. Of een 12. Het is een 3. Alles in de 3-eenheid. En het is een 7. Het geluksnummer van de universe. Je hebt die 2 zevens naast elkaar. Hele krachtige energie. Je hebt dus elke keer voorkennis in de situatie. Je krijgt elke keer de helderheid van de universe. Want er komt een verrassing naar je toe. Een nieuwe verrassing in je leven. Die alles gaat veranderen. En je hebt hier de man. En misschien komt er een man in je leven. Kaart nummer 28. Is een 10. Dat is een nieuwe cyclus in je leven. Iemand die biedt de liefde aan. Ja, je ziet hem hier zitten, hij zit op dat stoeltje. En hij biedt de liefde aan. Hele krachtige energie. Dus je biedt de liefde aan. Dat is die verrassing die in je leven komt. De liefde komt in je leven. En het is een ace in de liefde. Want je hebt de rechter. Je hebt geïnvesteerd in jezelf. Je bent gaan staan voor jezelf. Je hebt de rust genomen voor jezelf. En nu komt die nieuwe liefde in je leven. Want je hebt hier de dood. En de dood is een van de allermooiste kaarten van allemaal. De dood is dat er iets ophoudt. En nooit meer terugkomt. Dat is de dood. Dus iets houdt op. En er komt iets nieuws voor terug. Totale verandering gaat er plaatsvinden in je leven. Want je hebt hier die geliefde persoon.
Die pure kracht. En dan gaat het voor de geliefde persoon liggen en die duidelijke keuzes maken. En je hebt het klavertje 4. Ook weer een 6. Hele mooie energie. Klavertje 4, dus het geluk komt in je leven. Je gaat stralen in de liefde. Klavertje 4. Allemaal succes wat er naar je toe komt. Want je geliefde persoon gaat in je leven komen. Want het is tijd. Het is tijd voor die grote verandering, want je staat in de kracht. Je staat helemaal aan het begin. Helemaal aan het begin van de situatie. In die pure liefde. Je leven is totaal aan het veranderen. Want je hebt hier het innerlijk kind. Zo'n mooie energie. Je ziet hier het innerlijk kind. Kaart nummer 13 is een 4. Dat is een geluksnummer, hè? 13. Iedereen heeft geleerd dat 13 een ongeluksgetal is, maar dat is een geluksgetal, 13. Ook de kerk heeft dit veranderd. Hele mooie energie. Je staat dus in die pure kracht. Je innerlijk kind, met diamanten erbij. Want als jij één bent met je innerlijk zelf, in die pure kracht staat van volle liefde voor jezelf, dan straal je van binnenuit. En dan trek je allemaal nieuwe mensen aan. Dan komt die geliefde persoon in je leven. Want ze komen op je af. Ze voelen jou. Ze voelen jouw power. Die power die je uitstraalt. Want je hebt altijd voorkennis in alle situaties. Je staat in die volle liefde. Want je bent één met jezelf. Want je hebt hier de muizen. Dit is zo'n mooie energie. De 5 muizen. Kaart nummer 23. Je ziet die muizen en die zijn feest aan het vieren. Die zijn de hele voorraad aan het opeten. Lol maken in je leven. Ook weer een 7. Het geluksnummer van de universe. Het is tijd om lol te maken. Om plezier te maken in je leven. Hele mooie verandering die er plaatsvindt. De 5 muizen. Dus je gaat lol maken. Je gaat plezier maken in je leven. Want je bent de tree of life. Je staat in die pure liefde. En je krijgt een nieuw beker van de universe. Hele mooie energie wat er om je heen uit. Want het is tijd om plezier te maken. Want je hebt hier... Jij bent nummer 1. Dit is wat je nu bent. Je staat in deze pure kracht. Je springt over alles heen. Je staat in het licht van de regenboog. Je springt over de regenboog heen. En je hebt een 9 in de liefde. Allemaal succes wat er in je leven komt. Je straalt. Je staat in die pure kracht. Want je krijgt een nieuwe beker van de universe. Want je hebt aan jezelf gewerkt. Je staat in die pure kracht. Je springt over alles heen. Want je hebt hier de wensput en de boek. En de boek is zo'n mooie energie. Je hebt hier, dus zo mooi, je hebt de sleutel gevonden naar je hart. De boek. Je gebruikt de wijsheid en de kennis van je innerlijk zelf. Je staat in die pure kracht. Je bent de tree of life. Je springt over alles heen en je hebt hier de wensput. Je wensen komen uit. Alles wat je naar de universe stuurt, komt terug naar jou. In die pure kracht. Want hoe meer jij aan jezelf werkt, hoe meer jij in die pure liefde gaat staan naar jezelf toe, hoe alles gaat veranderen in je leven. Want alles begint bij jou. Mensen, bedankt voor het kijken. Maak er een mooie dag van. Blijf aan jezelf werken. En vergeet niet, de liefde komt uit jou.